Ja, dan gaan we door naar het volgende item. We hebben het bruggetje al gemaakt, want er zijn 2 dames hier die gaan samen een carnavalsmarkt organiseren. Welkom, dames. Dankjewel. Stel je even voor, wie zijn jullie? Ik ben Jolanda Vaassen. En ik ben Alice Allers. Ja, en samen organiseren wij dit jaar de Remunse Vastelovensmarkt. De Remunse Vastelovensmarkt. Ja. Hoe werd die georganiseerd? Die wordt georganiseerd in het Schoolpaad. Ja. Op de kapel. Ja, aan de kapel. Ja. En onder de vlag van de Kakatoes, van de Vastelovensvereniging. Ja. En hoe zijn jullie tot dat initiatief gekomen? Ja, ik heb het idee gekregen omdat in Venlo zijn al elk jaar een aantal van die hele grote markten. En ik zelf ben altijd op zoek naar items ook voor carnaval. En dan Je snuffelt het hele jaar door. En dan ben ik weer te laat. En dan denk ik, of dan is het alweer verkocht. En toen vroeg ik een een vrouw van, ja, je maakt al die spullen. Ja, hoe verkoop je dat nou? En toen zei ze, ja, Venlo is die markt en Blerik, overal zijn markten. En toen dacht ik, ja, waarom hebben we dat in mond eigenlijk niet? Ja, en zo is dat eigenlijk een beetje gaan rollen. En wat doe je dan? Eerst je eigen kast leeghalen? Heb ik ook gedaan voor de markt. Maar maar om iedereen bij elkaar te brengen. Want er zijn heel veel mensen hier in de buurt die prachtige dingen maken. Of dat nou hoeden zijn, of dingen voor in het gezicht, of jassen. En het is leuk dat ze nu allemaal bij elkaar kunnen komen. Dus wij brengen alles samen eigenlijk van mensen die nieuwe spullen maken, oude spullen verkopen. Of ja, eigenlijk schmink, alles komt eigenlijk, zijn iets 50 kraampjes hebben we. Ja, 50 kraampjes. En een wachtlijst van, ik denk ondertussen 20 mensen die... En waren jullie overweldigd? Ja, eigenlijk uit heel Limburg geworden, van het zuiden tot het noorden. Die zich aanmelden daarvoor. Ik denk bij heel veel mensen dat de zolder vol ligt met de pakjes van de afgelopen 15, 20 jaar, pruiken. Ja, maar ook de mensen wat ze zelf maken, wat ze graag willen laten zien en willen verkopen. En dus we hebben een gevarieerde kraampjes die we hebben. Mensen die daar staan. En dus dat maakt het ook heel bijzonder. Heb je wat voorbeelden die je kan doen? Nou ja, we hebben Wicket uit Roermond bijvoorbeeld, hè, die staat er. Het oude Calabeske, dat is tegenwoordig prachtig chic. Maar ook Bette Patsy, die maakt al een aantal jaren via social media petten. Atelier Angers, mevrouw Onijn. Ja. Iemand die alleen maar facial glitters maakt. Ja, noem maar op. Maar ook mensen die gewoon echt bellen van, goh, ik heb mijn zolder leeggehaald. Hebben jullie nog een kraampje? Dus gewoon oude spullen. Het is heel afwisselend. Ja, afwisselend. Ook bewust dat we afwisseling daarin hebben. Dat je niet overal hetzelfde hebt staan. Dus dat je het publiek ook in een varieerd programma kunt bieden. Ja, wel. Ook voor groepen hebben we dat ook al? Of zoiets? Nee, loopgroepen, dat leeft hier niet zo. Hè? Dat je die complete pakken hebt voor loopgroepen. Want die vraag heb ik een aantal keer gekregen. Okay. Ik begreep dat in België en zo, dat soort dingen wel. Ja, klopt. Ja, maar dat is hier in de omgeving... en Venlo ligt dat ook wel wat meer. Maar hier in de regio moet dat groeien. Wie weet, misschien voor volgend jaar. Ja, precies. Het is de eerste keer dat jullie dit organiseren? Het is de eerste keer dat we het organiseren. En jullie waren dus meteen al overweldigd. Hebben jullie al kraampjes extra bij moeten bestellen dus? Nou, wij dachten 2025. En toen in één keer zijn we gaan tellen in de zalen van wat kunnen we eigenlijk kwijt. Ja, precies. Gaan meten. Zelfs de buun, de buun gaat eruit. Zodat we die ruimte nog kunnen gebruiken. Ja, mooi. Ja, en we hebben nog wel een klein zaaltje over, maar we hadden zoiets, dan ligt het in eerst moeten ze dit doen dit jaar. En we waren echt overweldigd met de reacties van de mensen. En nog komen aanmeldingen binnen. Mooi. Zijn jullie van de Kakatoes? Krijgen jullie ook ondersteuning vanuit de Kakatoes? Ja, we hebben nog... je hebt een idee en dan komt dat in de vereniging en dan wordt er een datum gepakt. En dan hebben wij een mail of een app gestuurd voor vrijwilligers. En eigenlijk hebben de meeste vrouwen van onze vereniging zich aangemeld. Dus we hebben... En daarmee hebben we een heel leuk team gekregen waar we mee te organiseren en waar we ook de dag mee draaien. Ja, en overdag, op die dag zelf draagt de jeugd, die draait ook met ons mee. Ja. Die willen ook graag een steentje bijdragen. Nou, en die verkopen zelf ook nog wat kleding voor hun potje te spekken van de jeugdafdeling, zeg maar. Ja. En waar ze dadelijk richting het jubileum ook wat mee kunnen gaan doen. In 2025 is het 1 voor 11. Dus ja, dat zijn allemaal een leuke activiteit wat ze daarmee willen dadelijk. Nou ja, die dingetjes. De heksenkring van de Kakatoes, die doet ook mee. Hij rolt ieder jaar een heks uit en die doen ook mee. Dus we hebben eigenlijk van alle takken van de vereniging uit, waar mee geholpen wordt. Dat gaat ons mee. Sophia meldt zich al even. Ja, die doet ook mee. Een deel van de opbrengst gaat geloof ik naar het project
Wat we net besproken hebben. Kun je daar wat meer over vertellen? Hoe is dat geregeld? Nou, wij hadden nog 1 tafel over, hè? Ja. En met mailde, ik weet niet of dat jouw moeder is of dat moeder. Die mailde van, hebben jullie nog een tafeltje over? En die legde dat verhaal uit. En toen heb ik natuurlijk een groepsapp. En toen zei ze van het hele verhaal voor je opa en oma. En toen hebben we eigenlijk besloten om dat tafeltje gewoon daar aan te geven, zodat zij die dag hun wafels kunnen verkopen. En eventueel nog andere dingen wat jullie hebben. Hè? Ja, mooi. Ja. Als je dit verhaal hoort, dan opent je hart. Ja, dat wil je graag ondersteunen. En carnaval verbroederd. En dit is dan weer een hele mooie... Ja, en de ouders van Marco hebben bij ons, de vereniging is altijd betrokken geweest. De open-oma van Marco, die zijn erbij geweest. Het waren de open-oma van de cactus, noemden wij die altijd. Echt? Ja, dus die hebben altijd heel veel voor de vereniging gedaan. En dat zit gewoon in het hart en dan wil je ook... dan kan je ook wat terug doen. Ja, mooi. Ja. Dames, wanneer is het precies? Het is zondag, 5 november, van 10 uur 's morgens tot 4 uur 's middags. In het Schoolpaad. Entree is gratis, dus het is een hapje en een drankje te verkrijgen, dus Nou, mooi. Heel ik denk dat we overal aan hebben gedacht, maar als de muziek maar aan staat. Ja, die staat zeker. Vastelavondsmuziek gaat aan. En goed, we hopen dat we er een leuke middag van kunnen maken. Zeker. Ja. Heel veel succes, heel veel plezier. Voor jong en oud, hè? Dus ook voor de allerkleinste zijn er kleding en accessoires te krijgen. Iedereen is welkom. Ja, precies, iedereen is welkom. Ja. Precies dat. Dankjewel voor jullie komst. Ja, dankjewel. En heel veel succes. Ja, dankjewel. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.